Hoekstra, nou, mooi om dat we nog een keer dat man treffen. Want we kennen je over Lammer vanzelfs, maar hoe rapporten die je als Kreunhaar, en je zult nou een rapport aanbieden, dat gaat over het Friesk in de media. Wat is nou de kern van jouw advies? Nou, die hangt samen met de opdracht die we hadden gekregen van de minister, dan wel staatssecretaris van Onderwijs, om na te gaan wat de positie van het Fries is in de publieke omroep, gelet op de internationale afspraken die zijn gemaakt. En wat wij hebben geconstateerd, en dat is de kern van ons advies, het Fries heeft ook verdragsmatig een bijzondere positie. En het bijzondere, en nationaal heeft het die positie al, maar verdragsmatig heeft het die positie a fortiori. En dat betekent dus dat die bijzondere positie ook, als het gaat om het aanbod in de publieke omroep, ook gerealiseerd wordt. Ja, dus jou vindt dat er een volwaardig programma aanbod Blueomot in de Friese taal op radio en televisie? Niet alleen blijven, dat moet gewaarborgd worden. Dat is belangrijk, dat het Fries in de publieke omroep wordt gewaarborgd. En dan ga je na, wat is waarborgen? Wat betekent die bijzondere positie ten opzichte van het Nederlands is gelijk in de provincie Friesland? Wat betekent dat? Een pluriform, breed aangeboden programma in de publieke omroep. En ook regiowijd. Dat is buitengewoon belangrijk. Zover zijn we gegaan. Dat hebben we helder en duidelijk geanalyseerd en dat is onze conclusie. Ja, en vind ik dat het belangrijk is dat er een aparte stuurder komt. Een eigen stuurder, een eigen zendmast, een eigen kanaal voor Frieskalige radio en televisie. Een eigen kanaal. Wij spreken ons niet uitdrukkelijk uit over, moet het ook een eigen omroeporganisatie zijn. Over de organisatie als zodanig spreken wij niet, maar er is een Friese omroep. En dan is het een kwestie van praktisch inzicht. Gaat het goed met die Friese omroep? Doen ze het goed? Kunnen zij het waarborgen? Dat brede aanbod en regiodekkend, buitengewoon belangrijk, breed en regiodekkend. Nou, dat moet gewaarborgd worden en daarvoor heb je dus ook een apart kanaal nodig. Nu willen drie tegelijkertijd de regionale omroepen centraliseren. Ja, is dat wel zo verstandig, als je de Friese radio en televisie waarborgen willen? Is dat nou wel zo verstandig? Het is overigens niet centraliseren, maar integreren van de regionale omroep. Is dat een bedreiging voor de radio en tv in het Fries? Nou, dat is natuurlijk, denk ik, de achtergrond van het verzoek wat wij hebben gekregen van de minister van Onderwijs om dit te onderzoeken. Wat betekent dit? En inherent aan onze opdracht heb ik in ieder geval beschouwd dat van die integratie van de regionale omroep wel eens een risico zou kunnen uitgaan naar het voortbestaan van een goede waarborging van de Friese taal en aangeboden programma's in die taal in Friesland. Had de provincie Friesland nog een rol in dit verhaal? Want de provincie Friesland is nu nog verantwoordelijk. Ja, kijk, ik ken mijn les denk ik redelijk goed. Het bestuursakkoord, regering en provinciaal bestuur uit 2001 zegt: de regering bepaalt het algemene beleid en het Friese bestuur bepaalt het beleid. En de uitvoering daarvan. Dat is nu de balans tussen centraal en decentraal als het gaat om het Fries. Dat is een belangrijk uitgangspunt, wat wij ook hebben gehanteerd als uitgangspunt bij ons rapport. Nou, wat is de toekomstige positie van het Friese provinciale bestuur? Nu is het zo, en dat zal voorlopig nog zo blijven, dat het Friese bestuur uit het provinciefonds een hoeveelheid financiën krijgt, ook voor de Friese omroep. Nou, wat betekent dat in het kader van integratie van de regionale omroep? Ja, dan wil men het provinciefonds wat dat betreft uitschakelen en alles overhevelen naar het Rijk. De provincie Friesland is daar net voor. Dat weet ik niet. Ik ben wel bij de gedeputeerden op bezoek geweest.
Ik kan me voorstellen dat je er niet voor bent. Hè? Maar het is wel van belang om daar inderdaad dan ook de discussie hier met Den Haag over te voeren. Is dit nu wel voor het Fries de aangewezen weg om in te slaan? En als het wel gebeurt, dan zul je linksom of rechtsom wel ook financieel gezien een vorm moeten zien te vinden waarbij de verantwoordelijkheid van het provinciale bestuur ook wordt gewaarborgd. Lijkt mij, dat is een hele praktische benadering. Want Jo schreeuwen in jouw adviesrapport net hoeveel yield altijd nodig is van Friese radio en televisie. Nee, dat hebben wij bewust niet gedaan. Eén, omdat het ons niet is gevraagd. En het is ook beter om dat over te laten aan het overleg tussen Leeuwarden en Den Haag, lijkt mij. Maar we hebben wel gezegd, de bijzondere positie van de Friese taal, ook in de omroep, om die te waarborgen, dat brengt ook mee een specifieke positie als het gaat om de financiering. Dat is denk ik wel een hele heldere en duidelijke uitspraak. Maar je zou je voorstellen kennen dat Hilversum hier verantwoordelijk voor wordt. En net Omroep Friesland. Ja, ik zou het minder logisch vinden, maar... Nou ja, alles kan. Dat hebben wij ons niet... Daar hebben we ons niet zo uitdrukkelijk over uitgelaten, maar ik heb ook een vorige commissie gedaan op het terrein van het Fries en het onderwijs. Nou, en toen hebben we heel duidelijk en helder opgeschreven, op het terrein van het Fries zal Den Haag zoveel mogelijk, op het terrein van de Friese taal, zoveel mogelijk decentraliseren naar Friesland. Het provinciaal bestuur en naar gemeenten. Nou, en dan is het net logisch om media te centraliseren. Wil je onderwijs decentraliseren? Nou ja, je kunt het wel centraliseren. Dat kan. Dat staat natuurlijk haaks op de gedachte van decentralisatie als het gaat om cultuur, educatie en informatie Friese taal via de publieke media in Friesland. Nou, maar dat is ook weer een politieke discussie die bij de uitvoering van ons advies en van het regeerakkoord gewoon eens even gestreden moet worden.